Al vele jaren ijvert het Vlaams Belang ervoor dat er een verbod zou komen op het onverdoofd slachten van dieren. In de wet op het dierenwelzijn werd destijds een uitzondering gemaakt om religieuze redenen. Wel, wij willen die uitzondering weg. We hebben er altijd voor geijverd en de dierenwelzijnsorganisaties zijn ons daarin gevolgd. Vandaag stellen we vast dat sommige van de traditionele partijen ook een voorstel in die zin hebben ingediend. We zijn dan ook fier altijd op dezelfde nagel te hebben geklopt en ervoor te hebben gezorgd dat dit probleem eindelijk op de parlementaire agenda komt, ook in Brussel. Ja, kom. Tijdens hoorzittingen in het Brussels Hoofdstedelijk Parlement werd de voorbije weken duidelijk dat deze dieren wel degelijk onnodig lijden wanneer ze onverdoofd worden geslacht. Dierenwelzijnsorganisaties en dierenartsen hebben aan de hand van wetenschappelijk onderzoek, van wetenschappelijke studies, aangetoond dat dit leed ook vermeden kan worden. Het is dan ook een ware schande dat de collega's van de traditionele partijen, van de machtspartijen, dit verbod niet hebben goedgekeurd, dit verbod hebben weggestemd. Op die manier blijft Brussel de hoofdstad van de barbarij. Blijven wij, in plaats van een voorbeeld te zijn voor de rest van Europa, blijven wij een smet op het Europees blazoen. Maar het Vlaams Belang geeft niet op. Het Vlaams Belang zet de strijd voor het dierenwelzijn verder. Wij zullen op dezelfde nagel blijven kloppen tot er uiteindelijk een verbod komt op het onverdoofd slachten.